Ik heb hier wat kawaii dingetjes getekend. En heel veel regenbogen en ik heb ook glitterstiften gebruikt. Tijdens de Fairtrade Week kregen basisschoolleerlingen in Achkarspelen de opdracht om een nieuwe wikkel voor de Tony Chocolonely-reep te maken. Wethouder Lea van der Tuin die was je bij de schoolendel om maar liefst 5 prijzen voor de meest originele wikkels uit te rekken. En de winnares, Sabrina, die zit in deze klas. En daarvoor ben ik hier vanmorgen, want ze heeft een hele mooie tekening ingeleverd. Want dit is de tekening die je ingeleverd hebt. En we hebben hem even vergroot. Dan ziet hij er zo uit. Ik had eerst gewoon Tony's gemaakt, wat op elke reep stond. En toen heb ik de Tony's ingekleurd. En het onderwerp was Fairtrade. Nou, en toen had ik dit van Share It gemaakt, want dan kan je delen met anderen. De vraag is natuurlijk, bloot de chocoladereep in de wikkel of wordt het gesmikkel?